Vanavond, dames en heren, we zien hier live via de Ketel 11, het live station, televisiestation van de Keteleers. Die hebben hier in ons midden de Zonnetech, de 3 beroemdheden, en die gewoon vanavond hier in dezelfde vriendenkring een fantastisch optreden verzorgen. Mijn eerste vraag aan Reniers. René, wat gaan we vanavond doen? Het zal toch wel weten of niet? Daar gaat die radio. Van duivels goed gaat het weer. Gaat knallen. Het gaat knallen, dames en heren. Nou, ik ben benieuwd. Hier hebben we dan ook onze Geert. Ja, jongeman, wat zal dat ons nummer is van dit jaar, van het LVK? Ik denk, het zit een beetje in de geheugen. Ik dacht zo gaat van de truckweg of zo gaat. Ja, ga toen maar eens goed in een truckweg, want dat was dus al lang. Goed jong, je hebt het helaas dit jaar niet weten te maken. Ik weet zeker volgend jaar komt er wel weer aan orde. En Twan, aan dich nog de laatste vraag, voordat je dadelijk een daverende optreden hebt. Wat is bij dich de laatste woord wat ze aan de keepers van Ketel 11 wil schrijven? Ja, we gaan die 6 nummers brengen, waarvan we er natuurlijk 2 de LVK hebben gewonnen. Verder kennen we niet op. Het daakje eraf. Nou, dames en heren, huren, het daakje eraf. Nou, we zijn benieuwd die vanavond in zaal de vriendenkring met het aftreden van onze Lucifer Daan. En nou, we weten, misschien gaat inderdaad de daakgraaf. Dit was zover de live uitzending van Ketel 11. Dankjewel René. Kom op, Hier, op naar de jongen.